Wat voor straffen hebben de mensen die veroordeeld zijn gekregen van de Sylvana-zaak? Ja, dat zijn eigenlijk steeds geldboetes geweest en een paar werkstraffen. En de man die het meest beledigd had, dat was met een Ku Klux Klan filmpje, waarbij mensen werden opgehangen. Dat is een heel bekend Amerikaanse foto is dat. Waarbij mensen worden gelyncht door de Ku Klux Klan. Misschien heb je die filmpjes gezien. Met foto's van Sylvana Simons erop gemaakt. En die hebben 80 uur werkstraf gegeven. Die moeten dus 80 uur werken voor wat hij gedaan heeft. Afschieten, dat wijf. Sylvana Banana, terug naar Paramaribo. Sylvana, het Surinaamse neuksletje van die drie andere denkpieten. Die moet je aan de galg hangen. De klassieke belediging, de ouderwetse belediging is face-to-face. Ik zeg iets over jou wat je niet prettig vindt. Een belediging, ik vind een stomme trut. Kijk niet zo achterlijk. Doos. Dat zou wel een echte belediging zijn, zeg maar. Voordat je dat doet, moet je wel een stapje zetten. Want mensen beledigen niet uit principe. De meeste mensen in ieder geval niet. Dus het is een soort rem op. En die rem kan wegvallen door de situatie. Bij internet is het zo dat die rem er niet is. Er is niemand die tegen je zegt van... Hey, Saïd, hou even op, even een beetje dimmen. Nee, jij reageert op iets. Send. Dat is weg. Die rem is weg. Ed Sylvana Simons. Lekker oprotten uit dit land, jij. Leven KKK. En het gaat er niet om dat je alleen maar dingen zegt die iedereen leuk vindt. Je mag best dingen zeggen die mensen helemaal niet leuk vinden. De vraag is hoe je het zegt en wat je zegt. Wat is dan het verschil tussen beledigen via internet en beledigen in het echt? Er is geen verschil tussen. En dat is wat er nu gebeurt. Dat het beledigen op internet eigenlijk gewoon beledigen is. Niks bijzonders op internet. Het is gewoon op internet. Het is een manier om je mening weer te geven. En dat is ook beledigen. En dat hebben we opgeschreven ook. Kees vertelde dat het voor een rechter heel erg belangrijk is om te weten in welke situatie er iets gezegd is. Daarom liet hij ons zien waar de teksten op onze t-shirts vandaan komen. De aanwezigheid van de Heere God. Nederlandse vrouwen hoeren. En daar heeft hij volkomen gelijk in. Ik vind het wel heftig, maar eigenlijk heel slecht. Ik kan er wel om lachen eigenlijk. Okay. Het is wel een cabaretier die echt de grens opzoekt. Die schoffeert wel. Ik moet best wel lachen om. Wat het is, want die eigenlijk zoveel mensen die menen deze mening serieus, maar die zet die. Vind ik, lijkt een beetje, zet hij een beetje eigenlijk voor gek. Jij staat als een hysterische gek om te schreeuwen. Hij zet een beetje, die mensen die het serieus menen, zet hij een beetje voor gek of zo, ik weet niet. Is een beetje karikatuur van iets. Ja. Het is niet, ik denk niet per se dat het zijn mening is, laat ik dat zeggen. Hij zegt het gewoon om mensen aan het lachen te maken. Bij mij komt het er in ieder geval zodanig over dat het wel echt zijn mening is. En dat hij er echt voor staat. En dan vind ik het inderdaad echt gewoon niet kunnen. Ik was zelf best wel verbaasd toen iedereen zei dat omdat Hans Steeuwen het had gezegd van dat vrouwen zijn hoeren, dat dat wel mocht. En dat mensen te grof zijn, maar Hans Steeuwen mag dat wel. Leg maar uit waarom dat wel mag. Ik begreep dat echt totaal niet. Het punt is, dat is best lastig altijd met cabaretiers. Want dit is natuurlijk een vorm van kunst, uiting van kunst. Artistieke uiting is over het algemeen geen belediging. Dus als je in een boek iets schrijft en je laat de hoofdrolspeler van een boek iets zeggen, dan is dat wat je dan via dat boek doet geen belediging in de regel. Dus als je kunstzinnig bezig bent, is het over het algemeen geen belediging. Ik vind dat eigenlijk oneerlijk, want zo iemand als een cabaretier en als een schrijver eigenlijk best wel veel kan maken en best wel een eigen mening mag hebben, ook al is het in het nadeel van iemand anders.